Ik zie hier ballen, vlechtballen en op tafels. En daar kwam al je motvlinders kwamen daarop af. Dat was prachtig gezicht. Het waren al je oortasten daar terug. En in een spinnenwebben bleven ze hingen. En dat voel al je in het geheel van de vergonkelijkheid. Keusner Gerrit Terpstra verliet na 13 jaar zijn bijzondere atelier en expositie rond. En dat is de Tjerke van Ginnem. Je moet er soms moeilijke beslissingen nemen. En de het tijd is dat ik de vergonkelijkheid eigenlijk, een heel wichtig feit die. Ik koketteerde eigenlijk met de vergonkelijkheid. Zolang dat ik jong was. En nog een heel leven van me hier. Maar er komt een moment, dan verdwijnt het of dan vernietigt het zichzelf. En dan moet je het dus loslaten. En dan komt het moeilijker. Nou? Ik zoek graag wel van, nou, ik dit nog afsluit, dan kan ik dat achter me leggen. En dan kan ik helemaal vrij. Dit is 30 jaar nu, is het. Het Sanctum Corpus, ons heilig lichaam. En dan nou net weer voor het licht gaan? Nou, ik had wel eens want het heel lang opslaan geweest, maar het had net meer tentoongesteld geweest. Is dit project voor jou een soort van herontdekkingstocht? Als het goed is, dan, of hoe het gaat, dan is het een avontuur, een ontdekkingstocht. Waaruit dat? Nee, eigenlijk ja, waaruit dat.
een kerk als gebouw heeft al iets fascinerends. Denkbeeldige wereld. Terwijl de meesten hier, nou zeker in die tijd, ja, fiskers en boeren. En, nou, dan kun je het net begrijpen. Het was spannend om te gaan. Kisten, dozen, boeken en losse objecten. Nou even toch maar aanschouwen. En dat wie pittig. En verschoven en weer. Wel wat een vreemd gevoel om zo waarom in het tijd te gaan. Het maakt het een verbinding met deze tijd. Maar het Sanctum Corpus, het heilig lichaam, de man en de vrouw, maar ook de dreiging en de bedreiging van de vrouw op het ogenblik. Je komt het steeds weer zien. Wij doen maar wat. Ik merk dat in deze kerken, omdat ik er zo lang in ombraksel heb in de tijd, dat er nog wel in zit. En hoe dat nou van het licht komt, weet ik niet. Maar de sfeer van het kerken is aan de ene kant een heel warme en vertrouwd. En aan de andere kant zit het meer op een nekken. Van die kerken zelf het het mij bezig gehouden. In de tijd en nou dus weer. Wat zit hij dan echt in die kerken op een nekken? Ja, de ruimte zelf, eigenlijk. Omdat... Maar ik, de hele sfeer van het kerken. Er is hier urenlang in het kerken. Van doop tot rouwtjes en alles wat er tussenin zit. En op een of andere manier viel ik dat ze is. Maar ja, hoe hoeft dat zich? En dat viel echt drukkend? Dat viel soms drukkend. En deze, daar krijg ik opeens het gevoel bij van dat ze met Gaza en met het geweld te maken hebben. Waarom? Omdat dit zijn vormen van geweld en vrouwen en bijen die ik spiegelen binnen, maar ik dagelijks dat geweld in zich heeft. Ik hier op een vlier grijfsteen van slachtoffers van oorlogsgeweld, maar dan in de 16e eeuw gebleven te boksen bij de veldslag. En die jongen die was maar 23 jaar.
En dan, ja. En daar staan wij nou weer bovenop. Nou. Dus dat is... En die waardering, dat verbonden, ja, dat is de meerwaarde. Dat is de meerwaarde. Dat is waar het om gaat. Het gaat er net om hier een aantal autonome kunstwerken wel te hingen en bewondering te laten of te bewonderen. Maar het gaat om... Op het eind wel een redelijk gevoel, maar net heel enthousiast. De twijfel over of het wel wie wat ik wou. Ja, eigenlijk is het steeds weer ziek naar die totaalbeeld. Ja. Is dat ziekte? Dat is wel wat steeds weer naar voren komt. Als er mooi dat leven beter om je in? Ja, ik heb ook meer vrede met het leven gekregen. En dat ik minder problematisch of daarover praktiseer. Ik kan het beter accepteren. En het ordenen en het plakken, dat is eigenlijk altijd wel een onderwerp. Dat is volgens mij door de heren Ja. Wat een actie. Ja. En hou vast, hè. Een ziektocht naar het allesomvattende inzicht. En dat allesomvattende inzicht, is dat de reden waarom het in het circus zit? Het is net de reden waarom het in het circus zit, maar het past wel heel mooi in het circus. Dit boek heb ik kwartling maken. Daar zit nou het affiche op van het project. En waar de beelden soms bij komen, dat weet ik net. Maar dat is het ene ropt het oor op. Je hast al die leven lang boeken bij? Van nou 84, 86. En ik wil alles waarom vinden kennen. Wat ik dien heb, wat ik net alles wat ik dacht heb, maar wel wat ik dien heb, wat ideeën waar komen en hoe dat proces dan gaat. Is dat van belang dan, om dat reconstrueren te kennen? Van mij wel. Waarom? Ja, dat jouwt mij een gevoel van verbinding met wat weest het. En, en dat ik nou net in het luchtledige zit. Ja, dus dat... Nou ja, zo. En hoe vaak zocht daar waarom in zo'n boek? Nou, dat is heel incidenteel. Soms. Als ik iets opziek wil, bijvoorbeeld ergens over hè, en nu een bepaalde tijd, weet je, dan zoeken naar. En dan ken ik wel even zo weer waarom. Zien van nou, ja. Oh ja, dat is toen. Ja.
Oh, dat speelde toen. En... Dat is eigenlijk de leegte bestrijden. Ja, dat is het. Dat is dwalen in de tijd. Je tijd is ik dagelijk geschiedenis. Dingen gingen voorbij, dingen komen. Maar dat dingen weer opnieuw komen. Dus in dat opzicht is tijd... De Tweede Wereldoorlog, toen die voorbij wie min of meer... zeiden ze van, nou, dat willen we nooit weer. Dat ken het van de tweede keer. En toch gebeurt het weer. Dus de tijd... liek het eerst te heel en het, maar later dan viert de meesten het en beginnen het toch weer opnieuw. Het is wel intensief, vind ik het toch. Ik al doch ik net zo vol. En de vragen die Sto stelt, die maakt soms wel wat onrustig. En ik denk voor van, nou, waarom ben ik hier? Waarom moet het nou... die vraag ik eerder ook wel bedacht, maar toen ging ik er nog een romantisch beeld bij. En nu ben ik hier. Waarom ben je net plezierig heen? Grote scoren kwamen in de morgen. De toerbreud zoals het ware van het schip al. En dat ging zo ver dat het op een gegeven moment het zing ging staan. Want ik kreeg geen controle meer over. En eigenlijk ging dat die vergonkelijkheid, die ging te ver. Dat het kerken dagelijk krek of keer die zich zie mij. Door die scoren in de morgen en terug. En aan de ene kant vond ik het prachtig. Al die spinnenwebben en mot en de blundering heen gaan en alles. Maar aan de andere kant dacht ik van ja, dit nou gebeurt binnen al zo'n korte periode. En het had hier 800 jaar had het hier staan. En nu zal in de tijd dat ik hier ben, de boel vergingen. Ik denk van ja, dan moet ik je waaien. Je bent heel wat bezig met vergonkeld is. Ja. En plakt zich in de tijd. Maar door had de vergonkelijkheid. Die had hij inhalen. Ja. Zo, dat is pijnlijk. En dat is het nou in feite ik. Dus eigenlijk draait de vergankelijkheid alles toch in één. Ja. Hoe viert dat? Nou, dat is meer, dat veelt soms dat het pijnlijk wezen kan. En ik, de natuur die doet wel de goede dingen, maar die heeft zijn eigen wetten daarin. En die bekommert zich net om ons en om mij.
Wat de eindigheid van de tijd, van die tijd, daar dan ik dwalen? Ja, dat had mij wel doen. Dat is wat mij het meeste dwars zit. Dat er nog een zit. Ja, zeker. Absoluut. Ja, maar dat is wat... ja, daar kan ik moeilijk maar in de reinen komen. Nog. Misschien komt dat wel. Want dan stopt dit hele proces hè? Van warming en kwaliteit, mooi, ontwikkeling. Ja, daarom. Er zal ooit een einde komen, maar ik vind het zelf persoonlijk van eigenlijk, ja, het is raar dat je wordt geboren, je groeit op, je leert van alles en je ontwikkelt van alles en je doet ook van alles. En dan op een gegeven moment dan is het opeens, oh ja, het is, ja, nou is het mooi geweest. Nou, kun je maar weer opratten. Op 31 mei 2006, juist werd de hele dag in Ginnenbest. Een dag vol van twijfel en soms ook vertwijfeling. Het net meer weten. Van wat en hoe en vooral waarom. Mooi. Weet je, saai van... Ondergang. Ja. Dat is straks een paar. Is dit klaar? Nou, het is geweldig dat je me hier al je binnen vanzelf. En ik heb mezelf opline, ik heb betocht. Ja, misschien heb ik het net wel met, maar dat heb ik wel doen. Om een week lang hier van alles heen te slepen. En daarmee aan de slag te gaan. En daarmee te zien van, nou, wat doet dat? Wat ken ik daarmee? En wat budget dat? Ik schep net vanuit het niks. Ik schep vanuit wat er al is. En dat is mijn basis. En dat is het natuurlijk vermengd met denken en met alles. Maar het komt net uit het niks waar. Het heeft altijd een bron. Het heeft altijd een... Nou ja, was het net nou verlangen om dus vanuit het niks iets moois te zien? Nee. Nee. Want dat leeuw ik net, dat dingen vanuit het niks komen. Was dat net een keer dat om dat dan eens een keer op te zieken? Nee. Als ik niks om handen heb of niks, dan begin ik te dwalen. En misschien is dat ik net erg, maar daar heb ik net, dat is net comfortabel. Dan ren ik wat met de ziel onder de arm rond. Ja, en dan zie ik hier wat en dat, nee. Het is meer, en ik snap die vraag wel van nou... Ja, maar eigenlijk van, bedoel ik maar weer vraag ik een beetje van, maar je dat oncomfortabele net opziet je? Ja, soms wel. Ik zie die grenzen ik wel, hè, maar op een andere manier dan in de leegte. Maar is de leegte, het neert, net essentieel voor een kunstenaar om juist daar iets scheppen te kennen? Ja, misschien wel voor sommigen, maar voor mij net. Nee. Ik kan wel eens koffer stilzitten, ik kan me ook maar concentreren. Maar iets in die leegte wat hij onderregelt? Of ja, dat maakt het? Ja, dat maakt het onrustig. Oncomfortabel.
denk, ik moet de engelen en de heiligen maar even in de kerk halen. Het scoorde het alweer even op. Komt de werkelijkheid weer op. Het is ook wel een dag van berusting aan de ene kant. Van de vrede met het einde is in zicht. Ik heb Jimi Hendrix eruit. Die brengt er een oor, maakt er een oren draaien. Man. Weet toch altijd de spanningen wat uit is. De spanning verjaaien, misschien ik wel. Want ik ging te volle, dan graaf je als het ware. Dan zie je naar bezittingen die er misschien wel helemaal net binnen of die ervaar je ze. En ik wil nou weer, net een wond is wat gebeurt ik een beetje van weer wat meer vrij weer ervan. Maar dan kom ik hier ook nooit weg. Maar het is ook een gevangenis. Het is al je prachtig, al je, het kerkje zelf en de rond en het licht en neem maar op. Een soort hilligheid. Maar je kan de werkelijkheid net boeten sluiten. Tenminste, ik kan de werkelijkheid net boeten sluiten.